De haven van Haas. Het is de jinnige zeehaven van Friesland. Een haven in het werelderfgoed de Waardzee aan. Voor de regio is de haven een banenmotor. In 2003 waren de 50 bunder industriehaven Iepenem. Feestelijk, want de groenwiel haast uitverkocht zou waar zijn. In het Frieske Nijs van die dag waren het succes grutsk melden terug de bestuurders. Een echte dik terugbraak van de moon in Haas bij de opening van de nieuwe industriehaven. Die haven liek het nolle wet iets. Van de 50 bunder bedrijfsterrein is nog maar een 10 bunder oer, want de rest is al verzijn. Het steert de jacht, met commissaris Nijpels voorop, vat als eerste schip de nieuwe industriehaven in en opent zijn geheel. De haven is al zo populair bij bedrijven dat haast alle kavels al verkocht binnen en het gaat maar terug. Ja, er zijn 2 nieuwe bedrijven die erbij komen. Dat is het bedrijf Berg van den Berg. Die maken gipskarton. Dat is zo'n 10 hectare. En een ander bedrijf is een overslagbedrijf, distributiecentrum. Harlingen Terminal. En daar gaat het om zo'n 10 hectare. Bij elkaar zijn het zo'n kleine 200 arbeidsplaatsen, dus dat is geweldig. Maar dat blijkt net wie te wijzen. Want de neerde bedrijven, Harlingen Marine Terminal en de Van den Berg Business Group, binder neerkomen. Spaansen, een groot privé bouwbedrijf, verhuist het wel naar de nieuwe industriehaven. Dit bedrijf ziet ook al in Haas. Skippen via de Sano voor de productie van de casco's. Ook de verbaningsoven van Omring kwam op dit plak, maar de belofte om het afval voor een groot pad aan te vieren via het wetter. Maar op nota rieden er alle dagen vrachtwijn maar de huismarges de fabriek in. Er is ook geen kade online, de skippen kunnen je net aanlezen. De vraag is hoe het kan dat een haven die nevens de regionale politiek zo nedig wie, na 14 jaar nog voor een groot pad leeg is. En of de nieuwe industriehaven redden worden kan. Goeiedag, ja. 4 oren tijd doen, dikke mee. Dan gaat ze rechts. En dan loopt die parallelweg weer af, waar al die kerstbomen staan langs de weg, als het over die brug komt. En dan gaat links en dan ziet dan gaat het weiland in. Hugo, we direct eventjes bij de loos, er liggen nog 2 venders. Dat we die even pakken, dat we die even aan de zijkant doen, want hij raakt nu met de band de damband. Ja, ik ben 25 jaar geleden ben ik begonnen als bedrijf, eigenlijk met 2 man. Ja, we zijn nu uitgegroeid naar een maritieme dienstverlener, denk ik. In het algemeen is dat het woord. Alles doen we eigenlijk op maritiem gebied nu. Voor Bosch is het een spannende dag. Zijn uitvinding om olie op te rommen op slip zal die dag presenteren worden. Aan de orenkant van de haven, op het terrein van de reparatiewerf van Damen, is het akelig leeg. Frank Seijnen is de directeur. Hij is ook voorzitter van HSBA, de Haaser Ondernemersclub van de haven. Het dok is praktisch leeg, maar daar zit hij net doorheen. Ik heb serieus nog wel even wat voor je, hoor. Heb jij... dat is even serieus. Die had zo getuigd vandaag?
Ik zit hier al een mooi poosje en het is toch iedere keer weer... En je weet ook dat het wel weer goed komt, maar toch is het nooit prettig. Maar ik weet gewoon dat het uiteindelijk dat het zomaar volgende week weer helemaal voor kan liggen. Ja, wij proberen wel al aan te zijn. Bij ons is het wel zo, wat komt er op ons pad, dat nemen we aan. We hebben ook niet echt heel veel keuze natuurlijk, want Harlingen is natuurlijk wel het is geen doorvoerhaven. Dus daar zit wel een probleem in, waar we altijd tegenaan lopen. Dus we hebben niet de luxe om heel selectief te zijn. De meeste schepen moeten speciaal naar Harlingen toevaren om te kunnen dokken. Met uitzondering van de visserij, want die heeft natuurlijk een behoorlijke vloot hier liggen. Maar voor de rest is dat wel een beetje een nadeel, ja. Ja, dat wou ik zeggen. Wethouder Maria Leroy is verantwoordelijk voor de Hazerhavens. Ze komt uit Zeeland en heeft wel wat met het onderwerp. Er staat nog wel een dapperen op het dek, zie je dat? Of is het een van de rederij? Ja, de vouw uit je broek, hoor. Met die wind. Zouden daar nog veel passagiers op zitten? Op deze? Nee, ja. Als we uitpraten op de verkeerstoer van de haven, waait het een storm. De Rie heeft recent besloten dat de haven als zelfstandig bedrijf trokjet. Ontnota lukt de gemeente onder touwtjes, maar de verkoop van de groen in de industriehaven wil maar net. Lege industrieterreinen kosten geld. Niet in het minst dat je dus je moet afvragen van hoe lang duurt het nog. Maar zeker ook omdat je in de beeldvorming toch zeker wil zorgen dat er aantrekkelijke bedrijven bijkomen die ook aanvullend zijn op het patroon wat we nu kennen. Hè? Dus echt nieuwe bedrijven erbij, maar ook die groeipotentie goed uitnutten. Het zorgen dat er veel meer scheepslading naar Harlingen kan worden afgewikkeld. Dat je rol ten opzichte van je binnenhavens goed kunt vervullen. Dus alles wat nu weer in een stroomversnelling kan komen, dat pakken we met beide handen beet. De provincie wie in de beginjaren van de nieuwe industriehaven mij eigenaar en financier. Maar zo'n periode heeft de provincie haar waarom lutsen. Op de ene of andere manier zit het net zo goed tussen de Hazers en de Friezen. Ja, ik denk aan de ene kant lijkt het misschien ook wel een Harlingen. We willen alles zelf doen. Maar klaar, ik denk dat we Friesland ook niet met hebben. Ik denk ook dat een heleboel Friesen nog niet... als we wat meer chemie met elkaar hadden, en dan was misschien Harlingen ook belangrijker. Ja, maar dan laat het dan nog. Ja, dat weet ik niet. Misschien ook wel een Harlingen. We hebben aan de voorstad van Londen hebben we het allemaal over. En, ja, we praten natuurlijk weinig Fries. En we willen het ook niet. En... ja, we hebben allemaal, ja, ik weet het niet. In de provincie heb ik ook het idee dat Harlingen altijd een beetje op het tweede plan komt. Maar misschien ook dat we met niet zoveel samenwerken willen. Dat ze uittreden heb ik altijd erg betreurd. Ik heb dat altijd heel jammer gevonden, omdat daarmee ook een signaalfunctie is weggegaan. Als je deelneemt, zeg je toch, we zetten samen de schouders eronder. En als je vertrekt, dan zeg je toch... U moet nu op eigen benen staan en u moet het zelf rooien. Het is ook niet zozeer dat we de provincie financieel nodig hadden. Maar het is natuurlijk altijd in de vorm van die erkenning. En het meedoen en het zorgen dat je die gezamenlijke krachten... die je toch als overheden kunt hebben op een havenontwikkeling... dat je die bundelt en die missen we wel. Nou ja, ik had wel graag wel dat Friesland gewoon trots is... He, bedoel, zoals Friesland trots is op het kaatsen in Franeker elk jaar, maar wij hebben die haven. En had nou gewoon als Friesland zei van, nou klaar, wij hebben een haven in Friesland. En nou is iedere Drachten is dan bezig, die probeert steeds meer aan te doen om dat uit te breiden. En nou ja, Leeuwarden had een gigantische boost gekregen met een hoop geld. En dan denk ik, ja, waarom lukt dat nou niet om het hier te doen? De provincie is er uitstapt en nu is de haven verzelfstandigen. Dat werkt wel nedig, vinden de ondernemers, want in de beginjaren is er een soort misgaan. De
degene die daar toen de CVB vertegenwoordigde, die verantwoordelijk waren voor de verkoop van de grond, ja, die hebben in onze beleving ook gehinderd door de markt, maar echt slagkracht hebben ze niet getoond. En ze hadden ook gewoon, is onze mening, ook wel eens een keer gewoon iets wat gunstiger kunnen verkopen. Minder gunstig voor hun, maar wel om de zaak op gang te brengen. En dat is gewoon niet gebeurd. En als je dan hoort dat er inderdaad serieuze partijen waren die gewoon bij wijze van spreken bij het oud vuil zijn gezet, nou, dan kun je nu dat haar uit je hoofd trekken. Zeker als het over scheepsbouw gaat. Barkmeijer was destijds een hele serieuze kandidaat om de hele werf te verhuizen van Stroobos naar Harlingen. Ja, en in mijn functie als werfvertegenwoordiger zou je kunnen zeggen het is concurrentie, maar dat zien we helemaal niet zo. Want ook daarvoor geldt, van werk komt werk. Hè. Zij doen nieuwbouw, wij doen reparatie. Wij kunnen garantie voor hen oplossen als het nodig is. Als er problemen zijn, kunnen we ze helpen. We kunnen elkaar mensen uitwisselen als het nodig is. Want het zijn allemaal, dan heb je met vaklieden te maken. Nou, die zijn dun gezaaid. Als je dan naast elkaar zit, dan versterk je elkaar. Nou ja, dat is natuurlijk vind ik een blunder van formaat. De havens onder het water hebben het al jaren gedaan. Om de positie te versterken, werken ze nauwgeer. Arjen Bos is de projectleider. De kunst van een haven is om een soort eigen karakteristiek te krijgen dat dan ook weer andere bedrijven aantrekt. En dat is een moeizaam proces. En voor Harlingen is het van alle Waddenzeehavens het allermoeilijkste geweest. En waarom is dat dan? Omdat Harlingen een haven had van alles. Hè? En als je naar het bedrijf kijkt, dan moet je, als je containers wil met een grote containerterminal, moet je die ook renderend hebben. Als je een diepere vaargeul wil hebben, dan moet je ook die baggerkosten. En dat moet allemaal weer terugverdiend worden. The opportunities lie towards the east. The fast-growing economy and market in Russia have encouraged Harlingen Seaport to develop ties with Liepaja in Latvia, a former Russian Navy port with the potential for container transfer and, most importantly, a direct rail link to Moscow. In het verleden waren vol inzetten op oorslag. Er was een grote plan voor een lijntjes naar Liepaja in Letland. Er waren een promotiefilm maken om vervierders te interesseren. De verbinding is er neerkomen. Toch zocht de wethouder nog grote kansen voor de oorslag in de haven. De rol die Harlingen heeft en de ligging die Harlingen heeft vanuit de historie al is om te zorgen dat datgene wat voor het noorden via zee kan worden aangevoerd, dat we die rol ook blijven houden en dat we die ook pakken. En er zijn van nature ook handelsbetrekkingen geweest, altijd vanuit Harlingen. Over de zee naar de Baltische Staten, over zee naar Engeland. Als dat niet snel terugkomt, dan moet je toch wel proberen lading ook weer over zee naar Harlingen te krijgen. Of lading van Friesland, van het noorden, via Harlingen te transporteren. Dan zijn er heel veel andere havens die gaan dan met jou concurreren. Dan zit je in iets wat andere havens ook kunnen en dan, nou ja, en verdien het maar eens terug. Contacten met Liepaja en zo. Ik heb daar nooit iets concreets van gezien. En op een gegeven moment krijgt het ook iets wanhopigs. Op een gegeven moment was er ook een scheepsloper die zou wat willen beginnen hier. Ja, en dan denk ik van ja, mooi dat zo'n man dat roept. Maar er werd ook gelijk volop ingezet. En terwijl de man verder helemaal nog geen plan had. Ja, dat is wel een beetje, tekent wel een beetje de wanhoop van destijds. Ja, en het zou eigenlijk andersom moeten wezen. Dat mensen willen vechten voor een plekje op de haven. De afvaloven van Omring kwam in 2010 na heftige discussies in de Rie en groot verzet van de inwoners. En toen is natuurlijk ook wel een beetje de bezinning gekomen van
moeten we nou van alles en zo groot en noem maar op. Ja. Ik denk dat dat in het denken over de haven een heel beslissend moment is geweest. Intussen zit Omrin er alweer jaren. Maar de discussie is nog net oer. Want er is geen kade en dus ik geen skippen die het 's morgens onvieren kennen. Wij zijn er wel bij betrokken geweest. Toen zat ik ook nog in die Hallingen ondernemersclub van die haven. En toen hebben we dus wel met elkaar gezegd van oké, je kiest er dan voor of je moet ervoor kiezen. Maar ja, kijk dan wel dat we er wat als haven aan hebben. Ja, dat is op de dag van vandaag is dat gewoon niet gebeurd. Die kade daarin bij Heerenveen, bij Oude Haske, daar is niks aan gedaan. En hier is ook geen kade gebouwd. We hebben er niks aan. Ja, het asfalt wordt kapot rijden daar in die hoek. We kunnen al een paar jaar asfalteren door alle vrachtwagens die aan aanrijden. Ik weet niet hoe dat destijds besproken is. Het is in onze beleving is het een beetje een zoethoudertje geweest om maar mensen te motiveren om die fabriek in neer te zetten, die verbrandingsoven. De kade zou er gekomen zijn als er op zijn minst 2 bedrijven zouden komen. Dus je kunt het niet alleen aan de rek ophangen, hè, want dan is zo'n kade gewoon te duur voor het transport van het huisvuil over water. Dan had je altijd een duo bedrijf nodig. Ja, maar niemand wil naast de Omrin zitten. Nou, destijds was er een bedrijf wat op een haar na gevuld was. Ja, maar ja. En als dat gelijk gekomen was, was ook gelijk dat vervoer over water gerealiseerd. En nu kan een bedrijf als Omrin dat niet in zijn eentje trekken. Ik heb daar wel begrip voor. Maar we zullen met niet aflatende ijver zorgen dat als het mogelijk is, als er een bedrijf in synergie met de Omrin daar zich kan vestigen, dan zullen we ook altijd blijven vragen om dat transport over water te gaan doen. Nou ja, wij willen wel uitbreiden. Hè. We hebben dus een contact gezocht met Omrin om een stuk grond van hun te kunnen kopen. En in ieder geval dat verhaal ook met die kade. Ik zei, dan slaan wij die kade wel. Maar ja, daar was gewoon niet uit te komen. Dus ja, dan houdt het ook op. Maar klaar, inderdaad, er waren hier wel mensen bij mij op het bedrijf die zeiden, ja, als wij onder die piep komen, wat gebeurt er? Deze stuur wordt langer. Make your speed 7 knots voor de pilotboot. 7 knots. Aanzet was zelfs de Iepenverbinding naar de zee en is zo makkelijk bereikbaar. De andere kant is de beperkte diepgang. Wils de skippen hield dit grutter worden. Dit maakt de haven minder toegankelijk. De loodsen doen alles om dit in goede banen te leiden. Ja, Buren zit 23 jaar bij het loodswezen. De laatste 13 jaar in Haas. Good afternoon. Ik doe dit nu al 23 jaar, dus en dan zo'n 250 schepen per jaar. Dus ja, dan heb je het meestal al meegemaakt en gezien. 3,6. Ja, bij dit weer is het sowieso geen straf. Maar zelfs met slecht weer vind ik het een prachtbaan. Dus ja, je blijft. Het vaargebied is natuurlijk mooi. Ja, ik blijf iedere dag genieten. Het mooiste is ook naar buiten kijken. Ja, oké. Dus hier, ja, in Poort is de 1017 about. Ja. Toen ik begonnen was, ja, een beetje gemiddelde maat zat rond de 90, 95 meter. En dat is tegenwoordig is dat toch gauw 110 meter die kant op. En dat is voor Harlingen is dat toch een vrij groot schip natuurlijk. Het wil wel, want wij varen maximaal schepen van 160 meter en 7,5 meter diepgang. Maar dan ben je aan een hele hoop randvoorwaarden ben je dan verbonden, hè, met wind en water. Ja, de sleepbotencapaciteit Harlingen is natuurlijk ja, maar net wat we hebben. Die 3 sleepboten die we hebben, die doen steken hun best. Ja, ze hebben niet altijd de kracht en de mogelijkheden om je optimaal te helpen. Kijk, Rotterdam, als het even niet lukt, dan bel je Smit of Kootuk op. En dan zeggen jongens, stuur er nog even een boot extra bij of net even wat zwaarder. En ja, die mogelijkheid hebben wij niet. Dus wij roeien eigenlijk met de riemen die we hebben. En dat is, gaat natuurlijk gaat dat hartstikke goed.
Alleen je bent wel beperkt in bepaalde mogelijkheden. We hebben laatst een cruiseschip gehad van dik 140 meter. Ja, dat was ook met prachtig mooi weer. Maar als je windkracht 6 hebt, dan zit je al met hele andere dingen. Dan ben je veel je bent beperkter. Ja, dus het risico dat er dan als iets, of het gaat iets mis of het gaat iets niet door, dat kan dan. Laten we ervan uitgaan dat het er niet doorgaat. Ben je mijl zat dan? Ben je mijl zat dan? Hallo Willem! Hey, even een beetje eens, Chris! En oké, Kees even. Nou, die is ook weer licht. Nou, dat was de laatste. Sneuntermaas betiert is het topdrokte in de visserijhaven. In de nacht wordt de vis lost. Dit wordt voortdurend vervierd naar Urk. Jouw kapitein is zwaarman van de losploeg. Hij is lyrisch oer haas. Nou, Arlingen die is niet meer weg te denken in de visserijwereld. Arlingen is, je kunt hier wel zien, zoveel schepen hier liggen. En allemaal de grootste haven van Nederland qua visserschepen, dat is Arlingen. En ze komen hier binnen, je ziet het wel, ze leggen een stijgertje neer, touwtje vast, de man gaat gelijk naar huis toe. De losploeg komt, die houdt de vis eruit. Ja, dat is gewoon een service en de mensen vinden het geweldig. Dus, ja. En dat is in Arlingen, ja. En de mensen die stomen gewoon 2-3 uur langer om in Arlingen te komen, als naar Eemshaven van de mooi. Dus zo'n prominente plek heeft het. 28. Kijk, vriend, met de... Kijk, even kijken. Met de complimenten van de visveiling, Urk, locatie Harlingen. De garnaalafdeling. Hey. Nou, liep mooi of niet? Ja, zeker weten. Samen sta je sterk, hè? Ja. Er zijn er nu alweer 3 in bestelling, wat je hoorde. Wordt in Spanje gebouwd. En dat is jaren niet geweest. Dus er is weer een toekomstperspectief. Is Harlingen nog groot genoeg voor de Urker visvloot in de toekomst? Nee. Want als het echt een topzaterdag is dat alle schepen hierheen komen, ook voor de losploeg, dan hebben we te weinig plek. En er is een aanvraag bezig met een hele nieuwe steiger. En dat is allemaal nog niet al 100% voor elkaar, maar dat is wel echt noodzaak. Ja. Tempo, dan maar die vrachtwagen. De visserij is dus booming en dat is met name goed voor de bedrijven die in de haven vestig binnen. Zo komt er van werk bij werk. De proefveert maar de uitvinding van André Bors is intussen op zee. De test gebeurt onder zwiere omstandigheden, want de wien helpt flink aan. 6 tot 7. Ja, dit is natuurlijk een prachtig dynamisch gebied is het. Het heeft alles. Klaar, we moeten er heel goed op denken, maar we moeten wel werkbaar houden. En ik denk dat dat heel goed samengaat. De proef liet het slagen. Nou is nog de vraag of opdrachtjouwer Rijkswettersteert het ook inzetten wil. Het bijzondere is dat het idee helemaal ontstaan is uit de praktijk. Zo daagt het waard, maar de kwetsbare natuur, ook weer uit aan nieuwe ontwikkelingen en innovaties. De opdracht was eigenlijk van wij willen alle ruimen. We ruimen nou op water. En we ruimen op langs kades en basaltblokken hebben we laten zien dat lukt. Maar op het wat bent natuurlijk een heleboel weken deel. Dat is slippen, dat is zo dun als water. En ja, dat kan variëren van 50 centimeter dik tot wel 3 meter. En daar willen we eigenlijk, als we daar olie krijgen, hoe komen we daarbij? Hoe gaan we dat doen? Nou ja, en daar hebben wij over nagedacht. En daar hebben we deze machine gemaakt. Die daar varende kan komen en dan gewoon op het slip. Maar dat die eigenlijk zo weinig inzinkt dat we toch kunnen werken. Wij zijn begonnen met dukpak en een plank op dat slip. Eerst met alleen een dukpak, nou dan ging het zo ver in.
Nou, en toen met een plank van ja, hoeveel drukbelasting kunnen we hebben wanneer dat die gaat zinken. En daardoor hebben we daar dingen, berekeningen op loslaten. En ja, daar kwam dit uit. Deze uitvinding is een lieds voorbeeld van een innovatie. Als het slaggert, kan er ook weer heel maar verzinnen worden. De schipsbouw is een traditionele sector, zo'n je zeggen. Maar ik denk een innovatie juist de terugslag, Jan. De scheepsbouw klinkt misschien wel oud, maar moet je eens kijken wat daar een wijzigingen in plaatsvinden. Met varen op LNG, met ballastwaterdingen. Er zijn allerlei ontwikkelingen die plaatsvinden. Kijk naar de visserij. Die moeten met andere tuigen gaan vissen. Veranderen die schepen. Dus er is enorm veel vernieuwing nodig om die scheepsbouw overeind te houden. Nee, niet, eigenlijk de uitdaging is natuurlijk om aan de wereldtop te staan voor die verduurzaming van die scheepsbouw. En daar moet je op richten. En dan op dat specifieke segment hier. Ik denk dat is de kunst van alle Waddenzeehavens. Je kunt heel moeilijk concurreren met de bulkproductie, dus je moet gewoon de wereldtop in de vernieuwing hebben. Ik denk dat een aantal havens in Nederland, maar ook daarbuiten, er wel op terugkomen om zich zo sterk te specialiseren dat sectoren zich niet belangrijk meer voelen en dat ze dus wegtrekken en gaan bundelen in andere havens. Daarom hebben wij altijd gezegd, wij koesteren ze allemaal en we zorgen dat die werkgelegenheid ook behouden blijft. Want het draait zelfs al hier om de werkgelegenheid. En de investeringen die het maar het publiek geld betalen binnen. De zwaargen blauwen en de makkelijke oplossing is er net. Alle belutsenen hebben een eigen visie op de toekomst. Maar wel in je meerschappelijk doel. Want een industriehaven die te leeg en sneu bijlaat, is voor alle partijen net goed. Nou ja. Zie, ik ben heel eerlijk wijzen dat Harlingen natuurlijk, je moet geen illusies maken met schepen. Schepen van 8 en 9 en 10 meter diepgang, die kunnen wij hier gewoon niet hebben. En dat zijn wel de schepen de grotere schepen die binnen. Dus ze zijn niet echt qua diepgang, maar veel langer worden. Dus wij hebben op een gegeven moment een beperking. Dus daar moeten we het mee doen. We hebben de zoutfabriek en we hebben de werf en dat is toch... Ja, af en toe is een windmolenbootje, maar in de aardappelcampagne nog. Dat is ook een hele belangrijke poot van Harlingen nog. Maar klaar, dat gaat straks ook, wat ik van hoor, met containers. Dus ja, hoe komt het dan? Ja, ik weet het niet. Je ziet het daar nog steeds braak liggen. Voor mij voelt het heel anders. Hè? Je kijkt daar toch met andere ogen naar, omdat je weet dat datgene wat leeg is nog beschikbaar is. Dus ik draai het meestal om. Ik denk, nou, er is gelukkig nog ruimte beschikbaar, zodat we in onze ambitie nog een hele hoop kunnen doen. Hè? Bedrijven kunnen faciliteren of bedrijven kunnen laten groeien. Die groeicapaciteit ook hebben. Dus op die manier kijk ik ernaar. En dan ben ik eigenlijk, zeker op zo'n plek als Harlingen, aan de rand van de Waddenzee, wel heel tevreden dat we die strategische voorraad bedrijventerreinen nog hebben. Moet de haven ook daadwerkelijk gered worden? Nou, gered worden denk ik niet, maar ik denk wel dat je moet voorkomen dat het een uitstervende haven wordt. Dat risico dat ligt op de loer, zeker omdat de grond verder niet ontwikkeld is. En dan is het wel zaak dat er gewoon activiteit, dat er groei blijft komen en dat er in ieder geval activiteiten. Want als het een dode haven wordt, dan versterkt zich dat ook en dan komen we er nooit weer uit.